Wie ik ben en wat ik doe. Ik ben Niels en ik doe de vocals en de gitaar in And My Dice. Mijn vader luistert ook naar rock en metal en nou, dat pikte ik dan mee als hij dat aan het luisteren was. En een paar cd's, nou, die vond ik helemaal cool. En dan als ik aan het spelen was met Lego of met wat dan ook, dan had ik een cd-speler en dan zet ik zo altijd éénzelfde nummer aan. Een soort van epische, sprookjesachtige metal, dat vond ik helemaal cool. Ik ga hem aanzetten en dan even een hele take doen. Tim en ik zaten bij elkaar in de klas op de middelbare school en wij wisten van elkaar dat we naar metal luisteren en toen was het een keer van, nou moeten we echt een keer gaan jammen. Toen hebben we het een keer gedaan en toen was er meteen die klik en toen is My Dice eigenlijk ontstaan. Hebben wij nog één keer? Ja. Die laatste regret nog iets lang. De T, er zit ook een T in regret. Hoor je het nieuws? Nee. Nee, dat is het probleem. You have no time for regret. Nee, dat klinkt zo, maar ik spreek hem echt uit, Tim. Oké. Hij is niet zo hoor. Ik ben Tim, ik ben de drummer van And My Dice. Dus ik sla wel eens op pot en pannen en zo. Niels en ik hebben de band opgezet. Al 10 jaar geleden, denk ik, 2012, 2011 misschien. En Niels die vroeg op een gegeven moment van, ja kom, we gaan een keer jammen. En nu jam ik eigenlijk nog steeds met hem in een beetje dezelfde formatie. Ian kwam er later bij. Ik ben het hele andere stuk al helemaal vergeten. Maar dat was misschien nog moeilijker geweest om te spelen dan. Dat was wel een solo achter. Ja, er zat ook eigenlijk een solo. Maar fuck, heeft dit nummer niet nodig. Nee. Jammer voor Ian. Hij mag altijd. Ja, dat is al lastig. Ik ben Ian, ik ben gitarist in de band. En ik focus me dan voornamelijk op de lead-stukken, zeg maar. Dus de solo-partijen en de melodietjes op de achtergrond. Dus ik speelde al 2 jaar gitaar. Ik had al een soort bandje met vrienden. Dat was misschien eigenlijk wel een beetje de spark waarom ik live wilde gaan spelen. We hadden dus misschien 2 optredens gehad, maar ik wilde gewoon meer. Ik wilde wat vaker spelen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Als ik muziek maak met de boys, dat is toch wel een soort een gelukkig gevoel. Ook de klik, de chemie die we hebben met elkaar, dat komt echt in die muziek vooral samen. Je oefent zoveel en als je dan merkt van ja, dat betaalt zich af, dan voel je echt een beetje een connectie met elkaar. Van ja, we hebben dit samen met z'n allen opgezet. Met corona bijvoorbeeld hebben we heel lang niet samen gespeeld. En toen we dat weer deden, dat was ja, in het begin, het ging stroef, maar je voelde wel al meteen weer van oh ja, die chemie, die klik en dat is wel echt ja, een gelukmakend gevoel. Ja, het mooie is, je hoort alles nu eindelijk op zijn plek komen. Je voegt telkens eigenlijk een laagje toe. Hè? Maar op het moment dat je alles hebt en alles puntje bij paaltje komt, ja, dat is heel vet. Ja, dat is euforisch, dat is cool. Want je hebt echt van niets iets gemaakt. En je hebt natuurlijk allemaal ideeën in je hoofd en dat smelt dan allemaal samen. En dan, nou, dat is echt episch als je dan ineens hoort wat je had gedacht dat dan werkt. Dat is echt heel tof. Nee, die andere. Kom maar. Nee, die andere.